Op 13 juni 1992, de feestdag van de heilige Sint Antonius, werd Harry Smeets in Roermond door de toenmalige bisschop Gijzen tot priester gewijd. Om bij dit jubileum stil te staan, werd zondagochtend tijdens het feest van de heilige Drie-eenheid een plechtige hoofdmis gevierd. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Dominus vobiscum. Samen met zijn concelebranten, Monseigneur Willemsen, emeritus pastoor Reinders, oud-rector Piet Kup, kapelaan Tij en diaken Sonnemans, ging de deken voor in zijn jubileumdienst. Na de mis, in de Sint-Petersmandenkerk, hield deken Smeets een receptie in de Witte Hoeve, waar hij terugblikte op dat moment 25 jaar geleden. Ja, nou, ik ben toen priester geworden. En wat heeft dat gedaan? Dat heeft me de afgelopen 25 jaar door dit bisdom laten gaan op de plaats waar de bisschop mij graag wilde hebben. En dat betekende dat je overal mensen tegenkomt en dat ik eigenlijk 25 jaar heb om heel dankbaar voor te zijn. Dat heeft het met me gedaan. Ja. U bent bij de laatste lichting geweest van bisschop Gijzen toentertijd. Welke herinneringen heeft u aan bisschop Gijzen? Dat is meer dan in zo'n klein interviewtje. Ik zou wel duidelijk zeggen, ook echt andere herinneringen dan velen uit de pers en de media aan hem hebben. Het was een man die ons, die zijn priesterstudenten heel goed gezind was. Er ook niet altijd gemakkelijk voor was, maar er wel goed gezind was. En hij heeft me gewoon door zijn actieve roeping pastoraal echt wel op het spoor gezet. Anders weet ik niet of ik priester geworden was. In deze snel veranderende wereld hecht u er veel waarde aan om de kerk in leven te houden. Wat geeft u nou de kracht om dit voor de komende jaren nog vol te houden? Ja, nou wat? Wie? Ik denk God heeft me tot nu toe altijd de kracht gegeven, soms ook als het moeilijk was, eroverheen geholpen of er doorheen geholpen. En ik denk van wat er gaat komen. Dat zal best zo blijven als je daarop blijft vertrouwen. En je moet daar ook niet moeilijk over doen in de zin van het wordt zus moeilijk en zo. Ik denk elk leven, elke levensstijl en elke levenskeuze heeft zijn moeilijkheden en zijn mooie dingen en zijn moeilijke momenten. En dan moet je gewoon op vertrouwen dat je daar doorheen komt en dan gaat dat ook. Dit is mijn woord, dat voor u en alle mensen wordt verboden tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Hoe ziet de toekomst voor u eruit in Venray? Want er gaan van allerhande geruchten. Kunt u daar een beetje de sluier van oplichten of heb u er helemaal nog geen idee over?
heb geen idee dat er zelfs maar een sluier zou liggen. Laat ik staan dat ik weet waar ik hem moet zoeken en moet optillen. Ik heb dat al eerder gezegd, verleden jaar toen de toenmalige deken van Maastricht overleed. Toen was er allerhand gesprek dat ik wel de nieuwe deken van Maastricht zou worden. Ik weet dat ik in de sacristie kwam op enig moment en toen vroeg een van de kleinste misdienaartjes: ze zeggen dat jij weggaat naar een andere kerk. Ik zeg, ja dat klopt, dadelijk om 11 uur moet ik naar de Smakt. Ik zeg, joh, dat al? Ik zeg van nee, maak je me maar niet ongerust, ik blijf nog steeds. Dus daar weet ik niet wat in de toekomst ligt. Toen ik bijna 14 jaar geleden voor Venray gevraagd werd, wist ik dat ook van tevoren niet. Was dat ook een donderslag bij heldere hemel. Dus laten we hopen dat de hemel nog lang helder blijft, dat er niks te horen is. Aan het eind van de mis werd deken Smeets verrast door een bloemenkrans die hem werd omgehangen door de jongste misdienaar. Ook burgemeester Gillessen wist de jubilerende deken te verrassen door hem te onderscheiden met het zilveren ereblijk van de gemeente Venray.